Hi allemaal, welkom terug bij een van mijn filmpjes. En zoals je zag aan de titel ben ik er vandaag met een adventkalender. Namelijk de Disney Funko Pop adventkalender. Deze had ik besteld bij de Large. En destijds was het helemaal niet zo vroeg om een adventkalender te kopen. Maar hij was al in de korting. Terwijl het wel degene was, als het goed is, van 2022. Maar in elk geval, ik heb hier echt heel erg veel zin in. Dit is dus namelijk de Disney Funko adventkalender met allemaal pocket pops erin. Ik moet zeggen, ik heb nooit video's hiervan gekeken van wat je hier zo in krijgt. Op de voorkant krijgen we Mickey, Donald Duck, Pluto en zo. Dus ik weet niet of je alleen de klassieke personages krijgt, maar ook van de nieuwere films. Ik heb geen idee. Ik weet niet of Elsa er in één keer uitkomt of zo. Maar ik moet zeggen, ik heb echt heel erg veel zin om deze samen te openen. We gaan gewoon alle vakjes openen, kijken wat je erin krijgt. Kijken of het waard is voor het geld. Ik heb deze gekocht voor €53,99. Dat is wel aan de duurdere kant voor mij persoonlijk wat ik uitgeef aan een adventkalender. Maar hier krijg je dus allemaal kleine Funko'tjes in. En Funko Pops, zoals veel van jullie weten, zijn niet goedkoop. Dus de prijs is ook wel een beetje logisch. Maar deze gaan we dus vandaag samen openen. Kijken of dat geld waard vindt. Kijken of het leuk is. Ik heb geen idee. Voordat we dit gaan doen, ben je nou nog niet geabonneerd? Vergeet vooral niet om te abonneren. Dat is hier beneden. Dus maar één druk op die rode knop is helemaal gratis. En als je dat belletje ernaast aanklikt, weet je dat je geen enkele video van mij hoeft te missen in de toekomst. Want namelijk in december post ik elke dag. Dus als je mijn hoofd vaker voorbij wil zien komen, klik even op die abonneerknop. Laten we hem dan nu samen gaan openmaken. Oh, het zit echt met een klittenbandje hier zo aan de bovenkant. Dus je kan hem ook weer terug dichtklappen. En dan krijgen we hier alle nummertjes. Wat ik gelijk zie, wat ik persoonlijk heel erg fijn vind, is dat het op volgorde gaat. Dus dat is lekker makkelijk, hoef ik niet te zoeken. En wat ik had gezien met de Harry Potter variant van deze, is dat je het dan dus zo kan neerzetten. En dan je poppetjes hierop kan display zetten, terwijl je ze in december opent. Oké, ik ben heel benieuwd. We gaan gewoon gelijk met vakje nummer 1 beginnen. Tadaa. Oh, het zit nog echt in een blind bag. Dat is wel leuk. Je krijgt een dubbel verrassing, zeg maar. En dit is... Oh, dit is Mickey. Hij is zo schattig. Oh, dit is wel ook echt heel leuk. Hij is aan het schaatsen. En ze hebben ook echt met, zeg maar, doorzichtig plastic ijs gemaakt. En zijn schaatsjes. Heel schattig met een mutsje op en een sjaal. Heel erg cute begin. Ik denk dat ik bij alles wel... Oh... ga doen, want ik vind Funko's over het algemeen al een heel schattig uiterlijk hebben. Maar dat ze zo klein zijn, vind ik nu wel extra leuk. Gaan we naar vakje nummer 2. Ik moet zeggen, over het algemeen heb ik meestal de budget adventkalenders. En ik merk echt al dat dit zoveel fijner opent. Het doet geen pijn aan mijn vingers of zo en het gaat gewoon lekker makkelijk open. Het is Goofy. Kijk hoe schattig. Ik vind het zo schattig met die kleine lichaam, grote hoofd. Gewoon eens een standaard outfit met mutsje. En hij staat met zijn handen open naar je toe. Zo freaking adorable. Oké, waarschijnlijk ga ik de hele tijd zeggen dat alles zo schattig is. Ik vind het geweldig. Vakje nummer 3. Tijgertje. Ook echt geweldig. Hij lacht. Hij heeft zijn ogen dicht. En hij houdt allemaal cadeautjes vast. Ook weer met een kerstmuts op. We krijgen dus wel van alles en nog wat. Ik dacht dat we alleen misschien van, zeg maar, de Mickey-series zouden krijgen. Maar we krijgen ook Tijgertje van Winnie de Pooh erin. Bakje nummer 4. Ah, we krijgen nog een Mickey. Niet de grootste fan, zeg ik heel eerlijk. Want ik had zoiets van, ja, we hebben toch best wel veel Disney-personages in het algemeen. Dus we hebben al een Mickey gehad. En ik moet zeggen, deze is heel basic. Gewoon een standaard Mickey. Vergeleken met de eerste die we kregen, vind ik deze dan niet zo spannend, heel eerlijk. Kijk, ik heb ook heel lang Funko's gespaard. En ik vind het dan wel leuk om personages dan te kopen in gekke andere outfits. Maar gewoon zo'n basic vind ik het dan niet waard. Als ze dan een herhaling erin doen, had ik het leuk gevonden als die een toffe andere outfit aan had. Vakje nummer 5. Oh, dit vind ik wel heel leuk. We krijgen hier Minnie. Het verschil is te zien natuurlijk omdat ze een jurkje aan heeft. En ze heeft in één keer wimpertjes in vergelijking tot Mickey. En dit is ook echt een kerstmini met een hoedje. Ze houdt een boekje vast. En ze heeft een rood jurkje aan met wit. Echt heel erg schattig. Ik moet wel heel eerlijk zijn, hier ook bij Minnie is het verf, zeg maar, van haar zwart om haar gezicht heen, die outline, niet perfect gedaan. Maar ze zijn natuurlijk ook wel heel erg klein. Ik moet zeggen, ik persoonlijk stoor mij er niet aan. Maar ik weet dat sommige mensen dat wel doen. Vandaar dat ik het even benoem. Dan vakje nummer 6. Oh, hij is zo cute. Dit is Pluto. Ik denk dat dit een van mijn favorieten tot dusver is die we erin hebben gekregen. Met een candy cane in zijn mond. En hij zit helemaal in de knoop met kerstverlichting over zijn hele lichaam heen. Echt heel erg schattig. Dit is denk ik mijn favoriet tot dusver die we eruit hebben gekregen. Dan vakje nummer 7.
Wie ben jij? Ik vind dit een beetje gek. Het lijkt zeg maar op een kerstkoekje. Dit had ik niet verwacht. Het is een Mickey kerstkoekje idee. Ja, dit is niet mijn favoriet. Persoonlijk ben ik dan meer fan van de echte personages in kerstoutfit. Ja, dit is niet echt mijn ding. Maar je hebt dus blijkbaar ook kerstkoekjes in zitten. Ik weet niet of we dat van meerdere personages gaan krijgen. Vakje nummer 8. En we krijgen in vakje nummer 8 nog een Pluto. Best wel snel na de vorige. En ja, zoals ik al had gezegd, ook over de Mickey. We hebben al een Pluto gekregen. En die was echt mijn favoriet tot dusver wat we eruit hebben gehaald. En dit is weer een hele simpele. Het is schattig, maar ik had dan liever een ander personage zelf persoonlijk erin gezien. Dan gaan we naar vakje nummer 9. Ik geniet wel van het satisfying openen van deze. Het is echt heel relaxed een keer. In plaats van een slagveld, wat normaal bij mij altijd is. Oh, en hier krijgen we weer een kerst. Kijk, dit vind ik leuk. Dit is dus mini nog een keer. Maar dit keer is ze wederom een kerstig thema. Een andere outfit, een ander jurkje, een andere muts. Dit vind ik top. Zo vind ik het niet erg om een herhaling te krijgen als ze wel leuk qua outfit veranderen zelf. Dan gaan we naar vakje nummer 10. Oh, we krijgen Knabbel of Babbel. Heel erg cute met een nootje onder zijn arm. Zijn hand heeft hij open. Weer een ander personage wat ik zelf dus leuk vind. Ik denk dat we dan een andere Knabbel of Babbel in een ander vakje gaan krijgen. Tenminste, dat hoop ik dan wel. Dat je de matching set hebt. Dan gaan we naar vakje nummer 11. Sommige zakjes zijn in één keer echt super groot. Terwijl het poppetje is even groot. Ik weet niet zo goed waarom dat is. Oh, dit is zo cute. Dit is Eeyore en hij kijkt zo zielig met zijn kerstmunt. En hij haalt een bordje vast en er staat op... Dear Santa, I've been good, better than most. En dat is doorgeschreven en dan staat er not as bad as some. Oh, dit is zo cute. Kijk hiernaar. Oh, dit vind ik echt heel schattig. Aan de achterkant trouwens ook kan je zien dat hij een sjaaltje om heeft. En echt zeg maar een strikje op zijn staart. Dit is zo schattig. Gaan we naar vakje nummer 12. Oh, en hier hebben we Donald Duck. Donald Duck is zelf van mij persoonlijk een van mijn favorieten van de Disney Classic figuren. En ja, dit is super schattig. Het is wel, moet ik zeggen, gewoon de standaard Donald Duck. Het is niet een kerstversie. Dus ik hoop heel erg dat we nog een Donald Duck gaan krijgen echt in een kerstoutfit. Maar in elk geval ben ik blij om Donald zijn gezicht te zien hierin. Dan gaan we naar vakje nummer 13. Hierin krijgen we onze derde Mickey Mouse. Had van mij heel eerlijk niet gehoeven. Wel leuk is dat dit eigenlijk de matching outfit is van die laatste mini die we eruit halen. Ik had het leuk gevonden als dit de versie was van de normale Mickey die we hebben gekregen. Maar we hebben niet per se drie Mickey's nodig. Ik had dan liever ook wat andere personages wederom. Maar ik moet wel zeggen, hele schattige outfit. Leuk. En dan kan die lekker naast mini staan in dezelfde matching outfit. Dan gaan we naar vakje nummer 14. Oh, we krijgen Knorretje. Kijk naar Knorretje. Dit is zo... Ja, ik kan hier niet overheen. Ik weet ook al 1000 keer schattig heb gezegd in deze video. Maar kijk dan hoe klein en schattig. Ze mist wel een klein stukje bij de oog, zie ik. Wat ik een beetje jammer vind. Maar misschien kan ik dat zelf met een stift een beetje oplossen. Maar met die kerstmuts en die grote oren ook. En dan heeft hij een cadeautje vast en een sjaal om. Winnie de Pooh zitten er dus ook best wel wat van in. Dan gaan we naar vakje nummer 15. Leuk natuurlijk om bij Donald te zetten. Wel ook weer in haar standaard outfit. Ik vind de uitdrukking heel grappig. En de snavel is echt mega. Maar wel heel leuk. Hebben we een partner voor Donald Duck erbij. Dan gaan we naar vakje nummer 16. Oh, hier hebben we Donald Duck op zijn kerstige manier. Dit vind ik echt heel erg leuk. Ik moet heel eerlijk zijn, ik heb geen idee wat hij vast heeft. Het lijkt op een tak met allemaal bolletjes en lampjes eraan, zeg maar. Maar in elk geval heel erg schattig met zijn kerstmuts, kersttrui aan. Ja, dit vind ik echt geweldig. Deze staat sowieso nu in mijn top 5. Zoals ik al zei, ik hou van Donald Duck. En met zijn kerstoutfit vind ik hem wel heel schattig. Dan gaan we naar vakje nummer 17. En hier zo krijgen we nog een Knabbel of Babbel. Heeft meer nootjes vast. Die andere had er eentje vast. Deze heeft er drie vast. Ja, dit vind ik wel heel erg leuk. Dan heb je in elk geval de matching set. Ik had het in elk geval wel raar gevonden anders als we er maar eentje in zouden krijgen. Dus deze viel te verwachten en is natuurlijk ook wel heel leuk. Dan gaan we naar vakje nummer 18. En dan hebben we nog één rij over hieronder. Oh, hier hebben we weer zo'n gek kerstkoekje. Alleen dan in een mini variant. Zoals ik al zei, dit is niet mijn favoriet. Ik heb liever gewoon de personages. Maar we krijgen dus ook een kerstkoekje van mini. Laat het gewoon van je horen in de reacties. Wat vinden jullie van deze kerstkoekje?
koekjes versies die erin zitten. Zoals ik al zei, mijn persoonlijk niet favoriet. Ik vind ja, de personages zelf leuker als ze gewoon 3D zijn, zeg maar. Dan zijn we alweer aanbeland bij de laatste rij. Vakje nummer 19. Oh, heel schattig. We krijgen wel weer een Pluto. Dat is al de derde, maar deze vind ik ook wel echt heel leuk. Heeft rendieroortjes op. En in zijn mond houdt hij een brief met een postzegel erop. En daar staat er To Santa Noordpool. Ik heb het al gezegd, maar ik heb liever niet 3 poppetjes per personage. Maar ik vind het dan wel heel leuk als ze zo schattig zijn als deze. Met een leuke andere kerstige outfit. Dan vakje nummer 20. Ik denk dat dit Katrien is. Aangezien ze een jurkje aan heeft. Met een hele grote muts. En haar hand zit in zo'n mitten. En een jurkje aan. Ze kijkt wel weer echt super sassy. Ik weet niet waarom, maar de Katriens die we hier aan krijgen zijn allemaal een beetje sassy. Het is natuurlijk wel leuk dat we er nog eentje van haar krijgen. Zodat die matcht met de kerst Donald Duck die we hebben gekregen. Dan vakje 21. Ik hoop dat we nu wel even een nieuw personage krijgen. Oh, en precies wanneer ik zeg ik hoop dat we een nieuw personage gaan krijgen. Krijgen we Minnie in haar standaard outfit. Wel ziet ze er, moet ik zeggen, echt heel mooi uit. Met haar jurkje en de grote strik. Vind ik wel ontzettend schattig. Maar we hebben al heel veel Minnie's gekregen. Dus ik ben eigenlijk nu een beetje wel aan het wachten op iets nieuws. Vakje nummer 22. Oh, we krijgen Winnie de Pooh. Kijk. Hoe cute. Even serieus. Oké, dit is nu ook echt één van mijn favorieten. Winnie de Pooh komt met een zak met cadeautjes, volgens mij is het. En in zijn kleine crop top met een kerstmuts op. En zijn gezicht, zeg maar, zo groot. Met die grote ogen. Echt ontzettend schattig. Sommige met de Funko, weet je wel, die verhoudingen worden dan intens schattig. En dat zie je gebeuren bij deze Winnie de Pooh. Dit is nu zeker een van mijn favorieten die we hebben gekregen. Blij dat we ook eindelijk een ander personage erin kregen. Dan het ene laatste vakje alweer. Vakje 23. Deze kwam er amper uit. Dus ik ben benieuwd wat hierin zit. Ah, het was Goofy's grote hoofd. Die klem kwam te zitten. Het is Goofy met wederom weer iets van een stapel cadeautjes. In een kerstoutfit. Heel erg schattig wel wederom. Maar ook wel een personage dat we hebben gehad. Ik hoop wel heel erg dat het laatste vakje zo iemand is die we nog niet hebben gehad. Maar Goofy in zijn kerstoutfit is zeker heel schattig. Nou, daar gaat hij dan. Vakje 24 die dus eigenlijk dan op kerstavond zou openen. Normaal gesproken wil je dan dat dat een knaller is. Ik hoop vooral heel erg, heel eerlijk, dat het geen Mickey is. Ik ben benieuwd. We gaan het zien. Volgens mij zie ik een Mickey. Ja, we krijgen weer een Mickey. We beginnen en eindigen op een Mickey in een andere kerstoutfit. Hij is heel erg schattig. Begrijp me niet verkeerd. Maar ik weet niet eens meer hoeveelste Mickey dit is. Volgens mij 4 of 5. Voor 24 dagen had ik dan liever een ander personage gezien, persoonlijk. Maar hij is heel schattig met zijn belletje in zijn hand. Dat moet ik hem nageven. Nou, dat zijn dan alle 24 dagen geopend. Dit is de allereerste. Eerste keer dat ik zelf deze Disney Funko adventkalender open. Als eerste wil ik hem echt een 10 uit 10 geven voor hoe die opent en hoe die werkt. Want je kan hem dus nu ook gewoon weer dichtklappen. Is het een nette doos alsof er niks is gebeurd. Maar daarnaast de vakjes. Ik heb letterlijk nog nooit hier op dit kanaal een adventkalender geopend die zo makkelijk ging. Dat alles zat waar het moest zitten. Ik heb geen pijn aan mijn vingers. Dat gebeurt ook niet vaak. Nu is het natuurlijk wel een wat duurdere adventkalender dan dat ik gemiddeld unbox hier zo op mijn kanaal. Maar je ziet het er wel van af. Dus ja, het openingsproces vond ik 10 uit 10. Dan gaan we naar de inhoud. Jullie zien ze nu even alle 24 in beeld. Ik moet eigenlijk zeggen, de enige die ik echt niet leuk vind zijn de koekjes. Gewoon niet mijn ding. Ik denk dat je daar heel erg van houdt of helemaal niks vindt. Ik denk niet dat daar een in-between van is. Maar zeg maar echt, de mini pocket pops vind ik ontzettend schattig. Het enige wat ik als kritiek heb is dat het, ja, ik het leuker zou vinden als ik niet 3 minis krijg. En niet 3 Pluto's en 4 Mickey's. En dat hoeft van mij persoonlijk niet. Ik had het leuker gevonden dat ze dan gewoon wat andere personages erin hadden gedaan. Want Disney heeft zoveel films en series. Nu zat er dus wel echt gewoon alleen maar klassiek Disney in. We kregen Winnie de Pooh en Mickey en zijn vrienden, zeg maar, erin. Maar ik had het dan ook leuker gevonden als we Frozen of Princess and the Frog en allemaal zulke soort dingen er ook in zouden krijgen. En dan kun je gewoon voor elk vakje een ander personage doen. Dat zou ik zelf persoonlijk iets toffer vinden. Ik weet niet of ze daar ook misschien een versie van maken die dat is. Maar in elk geval, ja, naast dat sommige dus dezelfde personages iets te veel voor mij persoonlijk te inzetten, vond ik het wel ontzettend leuk om te openen. Ik vind ze super cute. Ik hou van Funko. Ik vind de stijl gewoon heel erg schattig. Dus ja, ik vind ze helemaal geweldig. Maar ik heb gelijk even een vraag aan jullie, want nu heb ik deze 24 baby mini pocket Funko's, maar ik heb geen idee
hoe ik deze leuk kan neerzetten. Zeg maar dat je ze allemaal ziet en dat het schattig is. Als jij een idee hebt, laat me vooral weten in de reacties. Want ik wil ze heel graag in mijn collectie gaan zetten. Maar ik weet niet zo goed hoe. Dus laat vooral van je horen in de reacties als jij een leuk idee hebt. En laat natuurlijk ook vooral weten wat jij van deze adventkalender vond. Ik vond hem in elk geval heel erg tof. Zeker denk ik volgend jaar weer kopen, heel eerlijk. Ik denk dat ik hem volgend jaar weer ga kopen. En dan misschien gewoon zelf echt elke dag eentje open. Want ik vond het wel echt een heel leuk proces. Zoals ik al zei, lekker relaxed ook openen. Wat ik niet vaak ervaar. Ik krijg vaak de rest van adventkalenders openen, zeg ik heel eerlijk. Ik maak de video's voornamelijk omdat jullie ze heel graag willen zien. Maar ze zijn nooit echt mijn favoriet. Terwijl met deze vond ik het proces heel fijn. Zoals ik al zei, het opende makkelijk. Het was leuk. Ja, ik heb hier zelf heel erg van genoten. Dus ik hoop dat jullie het ook zelf leuk vonden om te kijken. Dan gaan we naar een shout-out voor vandaag. En voor vandaag is dat deze persoon. Super bedankt voor je liefde op mijn sociale media. Wordt ontzettend gewaardeerd. Wil je nou ook heel graag een keertje voorbij komen in een van mijn filmpjes? Het enige wat je hoeft te doen is mij opvallen. Dat kan door middel van likes, reacties, fanaccount, fanart. Kan van alles en nog wat zijn. Als je mij maar opvalt en wie weet, zie je zelf dan wel voorbij komen in een van mijn filmpjes. Nou, dat was het dan voor deze video. Ik hoop heel heel erg dat jij het leuk vond om te kijken. Vond je het leuk om te kijken? Laat vooral een duimpje achter. Vergeet niet om te abonneren. Dat is hier beneden. Is maar één druk op die rode knop. Is helemaal gratis. En hopelijk zie ik jou dan weer in mijn volgende video. Doeg! Bye! Dat zal morgen dus zijn. Ik post elke dag in december. Dus je ziet me morgen weer. It's the season for all, for the big and the small, for those who